Hallo en welkom bij de eerste aflevering van Lekker Nederlands, de podcast. Hashish man, de zon is jouw vriend. Het heilig kruid groeit in felle zonnestraal. Dag allemaal, leuk dat je luistert naar de eerste aflevering van Lekker Nederlands, de podcast. De podcast gemaakt om mensen te helpen met het leren van de Nederlandse taal. Om te beginnen zou ik jullie vertellen wat eigenlijk het idee is achter deze podcast. Lekker Nederlands is bedoeld voor de leerlingen die al ietsjes verder zijn met het leren van Nederlands. Laatst keek ik op het internet en zag ik dat voor deze groep amper materiaal te vinden is. Daarentegen is er voor beginners meer dan genoeg materiaal te vinden. Dat is ook vrij logisch. Beginners zijn nu eenmaal in de meerderheid. Daarnaast wordt er voorkomen dat de beginners te goed worden door ze te vervelen met saaie verhalen en grammatica. Tenminste, zo lijkt het erop. Bovendien vind ik het grappig om het zo te vertellen. Ik hoor graag wat jullie hiervan vinden. Hoe dan ook, ik hoop dat deze podcast je verder op weg kan helpen. Op weg naar denken in het Nederlands. Op weg naar het niveau waarmee jij je Nederlandse gesprekken zonder moeite kan volgen. Vanaf dat moment kan jij actief naar verhalen zoeken die jij leuk vindt. Dat is, naar mijn mening, de beste manier om een taal te leren. Door verhalen te lezen en verhalen te luisteren waar jij enthousiast van wordt. Natuurlijk kost het nog steeds heel veel tijd om een taal te leren. Maar met deze manier zou het tenminste een stuk leuker zijn. Bij Lekker Nederlands gaan we dus absoluut niet in op grammatica. Ook gaan we je geen losse zinnen leren. Als je graag zinnen wilt leren zoals de stroopwafel ligt op de tafel, kan je beter nu onmiddellijk stoppen met deze podcast luisteren. Bij Lekker Nederlands ga ik het hebben over onderwerpen die mij en hopelijk ook jullie interesseren. Denk hierbij aan de Nederlandse cultuur, maar ook aan wetenschap, aan muziek, aan circus en aan het klimaat. Tijdens het luisteren van mijn podcast is het belangrijk niet in paniek te raken als je niet alle woorden verstaat. Zolang je het verhaal kan volgen, is het goed. Eventueel zou je ook de aflevering nog een keer kunnen luisteren, waarna je zou merken al veel meer te begrijpen. Mocht je het echt niet begrijpen, dan is het ook mogelijk om de tekst op de website te lezen. Deze methode van taalleren, die ik taalverwerving noem, heb ik van taalwetenschapper Stephen Krashen. Zijn onderzoek en hypotheses zullen dan ook het eerste onderwerp zijn bij Lekker Nederlands. Maar voordat ik daar aan begin, zou ik mezelf eens introduceren. Nou, mijn naam is Rob, wat voor veel buitenlanders gek genoeg een moeilijke naam is. Ik heb heel veel dingen die ik leuk vind. Vier van die dingen die ik heel erg leuk vind zijn dansen, jongleren, liften en mijn vrienden. Ik verwacht eigenlijk dat de meeste van jullie niet weten wat liften en wat jongleren is. Dus ik zal dit even kort uitleggen. Nou, liften is eigenlijk het reizen met onbekende mensen in hun auto. Een persoon die lift, wordt een lifter genoemd. Ikzelf vind liften zo leuk omdat je heel veel vriendelijke mensen ontmoet. Bovendien bespaart het natuurlijk een hoop CO2 en bespaart het ook een hoop geld. Misschien heb je wel eens een lifter zien wachten aan de kant van de weg of bij een tankstation. De langste tijd dat ik ooit heb staan wachten is 3 uur geweest. Ik stond toen samen met een vriendin aan de verkeerde kant van de stad.
En mijn kortste wachttijd is een korte 5 seconden. Onze chauffeur zette ons toen af op een tankstation en de bestuurder achter ons vroeg direct of wij mee wilden rijden. Hopelijk heb je nu een goed idee over wat liften eigenlijk is. Misschien dat ik in de toekomst nog wel een aflevering maak over alle bestuurders die me mee hebben genomen. Ik zal nu ook nog even kort iets vertellen over jongleren. Jongleren is het gooien en vangen van objecten. Het leuke aan jongleren is dat er geen regels zijn en dat je dus kan doen wat je maar wilt. Overal ter wereld worden speciale festivals voor jongleurs georganiseerd. Hier komen jongleurs samen om plezier te maken, om shows te kijken en om trucs uit te wisselen. Nou, dat was weer genoeg over mijn interesses, dus laten we beginnen met het eerste onderwerp bij Lekker Nederlands: de theorie van het leren van een taal. Als je het hebt over de theorie van het leren van een taal, is er één persoon die bijzonder belangrijk is, namelijk professor Stephen Krashen. Meneer Krashen is een professor op de Universiteit van Californië in Amerika. Waarom is deze professor eigenlijk zo belangrijk? Nou, omdat hij meerdere boeken en artikelen heeft gepubliceerd over de theorie van het leren van een taal. Wij gaan het hebben over deze theorie van hem. Dankzij zijn theorie kan je de talen makkelijker leren op een manier die natuurlijker is. Professor Krashen noemt zijn theorie language acquisition. Dit vertaal ik naar taalverwerving. Krashen zegt dat een taal niet geleerd wordt door grammatica-regels te onthouden, en dat een taal ook niet geleerd wordt door eindeloos woorden te herhalen. Professor Krashen stelt dat je een taal het beste leert door interacties te hebben die je begrijpt, door te communiceren op een natuurlijke manier, door te communiceren op een manier waar je focust op de boodschap overbrengen en waar je niet nadenkt over taalfouten. Het geheim van taalverwerving, volgens Krashen, is dus begrijpbare interacties. Meneer Krashen stelt dat je een taal op 2 manieren kan gebruiken. De eerste manier is een taal op een geleerde manier gebruiken. De tweede manier is de taal op een verworven manier gebruiken. De taal verwerf je door heel veel begrijpbare verhalen te luisteren of te lezen. Dit is ook de manier hoe kinderen hun moedertaal leren. De geleerde manier daarentegen is het resultaat van actief grammatica leren en actief woorden leren. Je bent actief bezig tijdens het leerproces en je bent actief aan het nadenken tijdens het praten. Volgens Krashen is de aangeleerde manier minder belangrijk dan de verworven manier. Bovendien is het makkelijker om te stoppen met leren als je er geen plezier in hebt. Vraag jezelf maar eens af: lees jij liever een uur lang een spannend boek of herhaal jij liever een uur lang een woordenlijst? Nou, ik denk dat het idee van Stephen Krashen nu wel duidelijk is. Dus doe jezelf een plezier en lees eens iets leuks. We zijn alweer bij het einde van de eerste aflevering. Ik hoop dat jullie het leuk vonden en er iets mee kunnen. Tips voor de podcast zijn ook altijd welkom. Graag wil ik nog Hugo van de podcast In the French bedanken. Zijn podcast heeft mij veel geholpen bij het leren van Frans en is de inspiratie voor deze podcast. Aan alle luisteraars, heb nog een hele fijne dag en tot ziens.